Jullie, de Brommer Races is al voor de 11e keer aan ik begrepen. Dat is wel een succes geworden hoor. Het is dit jaar voor de 11e keer, ja. Ja, precies. Ja. Wie jaar geleden zijn we ermee begonnen, ja. Wie is er op dat idee gekomen? Wie zijn er op een idee komen? Er waren een paar jongens die kwamen bij hem op de baan, die kunnen veel op motorrennen kijken. En die hadden het idee om ook eens hadden eigenlijk geen budget om motorrennen te varen, voor een keer een 6 uur race of zo te varen. En dan zijn ze bij mij gekomen en dan had je gevraagd mogen we dan op de baan door. Ik zei ja, dat kind bent voor het seizoen afsleten, het seizoen. Ja, en zo is het eigenlijk begonnen met een gewoon paar maxi-pooks wat van een 50 kilometer lopen. En ja, dus is het resultaat nu eigenlijk, 22 jaar. Hè. Ja. Had dat nog een positieve betekenis voor de baan of voor volk zelf? Ja, toch wel ja, want kijk, elke kleine beetje die helpen ook reclame, dan kunnen ze hier in de krant en dat helpt allemaal, ja. En dan moet aan de PR blijven werken, zo is dat. Ik zag op de parkeerplaats hier veel Belgische kentekens en Duitse kentekens. Ja, Belgische die hand, Belgische en Duitse elk jaar, veel een beetje door. En die hand ook heel snel machine naar de jongens, ja. Ja, absoluut. Ja. Zijn er favorieten nu? Ja, favorieten, dit is een slijtageslag. Dit is allemaal zo voorspelbaar. Het is net de snelste brommer wat wint. Met die wat constant varen blijven. Hè. Dat is de kunst om 6 stunden vol te varen. Maar ja, favorieten is allemaal koffiedik kijken. Ja. Een aantal brommeren wat metvaren. Wieveel zijn er dat eigenlijk? Het waren eigen 30, maar het zijn nog 28 over nu. En ik denk ondertussen zijn er nog een paar weer uit de race. Varen die allemaal in dezelfde klasse of is het verschillen? We hebben 3 klasses. En dat is een beetje technisch, maar dat is verdelen vario, niet vario en vario met ketting. En dat vario bedoelt ze van een schakelbrommer of niet schakel? Vario is eigenlijk wie een oude DAF werkt. Samen met 2 koppelingen die op en zo jeunt. Ja. Maar de rest is allemaal schakelen, wat? Nee, er is geen schakel tussen. Allemaal automaten? Allemaal automaatjes. Is dat een van de eisen wat er aan die brommer stelt? Ja, het is echt een automatenrace. Dat is wel belangrijk. Je stoot er hier een paar in de bocht mensen. Gaat dat voor het algemeen nog goed? Ja, voor het algemeen wel. We hebben nog wel eens een uitschieter ertussen. Maar ik hoop dat niks gebeurt. De
organisatie, met hoeveel man moet er hier zien om dit te kunnen organiseren? We zijn niet met zoveel. We zijn in principe met een man of... Ik denk dat hij nu 30, 40 vrijwilligers zijn. En dat is alles. Maar er moet ook brandweer zien en Rood Kruis nemen gaan. Ja, dat is wel belangrijk. Ja. Eerste hulp is wel... is eigenlijk het allerbelangrijkste. Dat niks gebeurt, dat het veilig blijft. Het schoonste is, want jullie hem kunnen gewoon zeggen, je had niks te doorgehad. Dat is niet alleen het schoonste, dat is ook het belangrijkste. Op het Bierplaats. Hele platssituatie. Hier voorstart en finish. Langzaam rijden hier. Go! Ik zie allemaal mensen hier rondlopen en een vrouw. Wat hast du voor taak hier? Ik zorg dat de mannen op tijd van de baan afkomen, dat ze op goed werden getankt en meteen weer kunnen voor de race. En we verzorgen ze natuurlijk met eten en drinken. Dus dat is een hele algemene taak, een belangrijke taak. Ja, best wel. Klopt. Ik heb nu de eerste stond gevaren. En nu is even pauze, even bijkomen, gaan drinken. En dan dadelijk over een uur is mijn kumpel klaar. En dan, dan spring ik weer erop en dan... Dus het is een stond rusten en een stond varen? Ja, voor ons wel. Dat zijn met 2 rijders? Dat zijn met 2 rijders. En er zijn sommigen die doen dat om de 3 kwartier. Of die moeten om de half uur tanken en wisselen dan. Maar we hebben het uurschema. Ik zie er zo'n sluiten, is er pannen? Ja, collega's had helaas pech. Dat had inderdaad pannen. Dat is gaat afgebroken en dan hopelijk krijgen ze het nog gemaakt. Is het de eerste keer dat ze met deze hier volgt? Nee, ik ga toevallig alle 11e keer om mee te varen. Wow. Dus dat is 22 jaar geleden dat die eerste race wordt. Nou, het is er nog om de 2 jaar is het, hè? Ja, om het jaar, ja. Ja. Dat kan ik niet doen. En hoe, wie is er staan op dit moment? Ligt ze een klein beetje vooraan? Ja, we zitten nu rieven we nou bij de eerste 3, dus dat is nog goed. Maar dat is nog niet, er zit gewoon goed 1 ronde verschil in. Dus het wordt pas interessant tussen de 4e en de 6e stond. Dan
Dan vallen de slaghoffers. Dus het blijft gewoon spannend, de hele wedstrijd. Ah ja, dat blijft altijd spannend. Ja. Perfect. Dank je. Oké. We zijn gewoon aan het zonder varen. Het begint toch niet. Dan nu toe gaat het goed. En dan is het dinsdag gaat de brommer het houdt op morgen brommer zagen trouwens. Oh. Ja. Of voor je motor zagen. Nee, een brommer hè. Dit is een brommer. Ja, ja. En nu op de wieveelse plaats, hoor dan nu? Wie we juist gewisseld hebben, staan voor op de driede plaats. Dat is niet verkeerd. Nee, geen verkeerd nee. En met de brommer te varen, wat ze nu het varen is, als ze dan gewoon in de winkel niet joden of is toch geen angst met je beurt? Ja, dat hebben we gewoon zelf geboekt. 2 jaar geleden zijn we ermee begonnen. En 2 maanden geleden over hem klaar voor de eerste keer. Dus dat betekent 2 jaar, dat zou we dan gewoon. Oh ja. Ja. Dat is niet niks, en met 2 jaar is een race, dus dan begint ze volgende week met een brommer te bouwen voor de volgende. We waren een paar jaar doen. Nee. Ja. Ik kom erachter, er is er nog een compleet damesteam wat mitviert. Ja, klopt. Hoe is dat zo gekomen? Ja, eigenlijk ben ik er gewoon uitgekikt uit het eerste team, want die gingen sneller. Dus toen hebben we een damesteam gevormd. En dat gaat goed? Ja, dat gaat heel goed. Tenminste, het ging heel goed. Totdat de zuiger weer brak en toen was het voorbij. Maar jullie lagen behoorlijk op koers. Het ging heel goed, ja, in het begin. Ja, ja. We hebben niet de snelste brommer, dat weten we ook wel, maar we kunnen goed meerijden. In ieder geval in de middenmoot. Ja. De snelste hoeft niet, we moeten langs de vol houden. Ja, dat is wel de bedoeling, ja. Maar dat is een beetje moeilijk. En we ook plezier, ja. Maar wel de onderaan. Ja, zeker. Ja. Ja, tenminste, als je uitrijdt is het natuurlijk super, maar dan moet hij het ook zo lang houden. En over 2 jaar weer. Jazeker. Uiteraard. Ja. En dan wordt het ook tijd dat de andere 2 dames kunnen rijden, want ik heb dus maar alleen het eerste stuk gereden. En dat was eigenlijk haar beurt. En je hebt dus nog geen meter gereden? Vanmorgen even de warming-up heb ik kunnen rijden. Oh, wel. Ja, dat is helemaal. Nou, volgend jaar meer succes. Ja, dankjewel. Dankjewel. Ja.
applaus voor die mensen en graag voor die mensen hier naar voren. Wegen Stiin nog een mooi hier. Ja, maar niet zo wet meer.